scotch. Lois! Wat zit dat in hier? Die vindt het hier wel lekker, hè? Mam, ik wil eerst! Ja, is goed, leven. Ja, ik wil even van. Ja, ik wil eerst. Allee, daar zie je hem. Zuster, daar is hij, hè? Zaken, Thomas Boersma. Hier is hij. Nou, zo is je hoe dat hierheen leidt. Goedemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekvlog. En deze keer heb ik maar 2 items, want we hebben zo volle filmen bij een van de locaties. Dat is schande dat het al je wij wordt. En we hadden het zo naar je zin, hoor. We beginnen met een avontuur in Science Safari. Goed. Science Safari. Goedemorgen, wie ben bij Science Safari? Hast er wat zin in? Ja! En bist u helemaal alleen nog mij? Nee! Waar ben er nog meer? Zaken? En Jara? En Jara en Lois en? Vakken! Je ziet je gauw op en het is heerlijk waar, dus wie treft het? Kwarte klingen hoor. Lekker genieten met de jeugd. Science Safari. Tartje Safari. Oh, je is de eerste aardkal. Daar gaan ze. Succes vooral, ja? Hildo is de luie prinses, wat is het? Helpt net. Oh, zaken drukt al, ja. Goed zo, Fabi. Kom op, je kent het. Kan ik er weer op? Nee, we kennen het weer op. Je mag erop. Mam, daar hing het. Hildo dat denkt. Die denkt van, dit is mooi. Dit is, ja, dat gaat ze. Ze kinderen in het biet trouwens. Ze kinderen helemaal in het biet. Kom op. Traapje, vrouwje. Nou, daar gaan ze. Kom weer maar, Hils. En ja, koffie. Ik geloof, we gaan naar de trein. Zit je maar mooi plakje. Komt nog niet maar even. Achterin? Worden deze twee bij u? Er zin in? Wij gaan heen. Wij gaan de trein heen. Hij lokken. Naar Dokkum. Oh, je dit is een Dokkumer lokaaltje. Ik wil. Ja, ik wil eigenlijk. Dat ken ik wel. Kom maar. Wil je hier zitten? Binnenkort houden, hè? Oh, wacht. Die gaat nog in de nek. Laat maar zitten. Oh, ja. Helaas. Over een ronde. We zijn op safari. Maar misschien al je papegaaien. Hallo. We zijn echt op safari. Echte safari zitten. Tja. Ah, krokodil. Gaan we die krokodil dus zien? Oh jee, Vleenter is de Elstraat. Oepsie de poepsie. Tante, ik neem deze Donkey Kong. Oh, Donkey Kong, ik dacht het is Pakenzaken. Nee, Donkey Kong. Oh, Donkey Kong. Tja, dit is de brug. Ja, de braag is omheen. Doei. Doei, doei. Debbie. Zie je bij de kapies? Hallo. Hallo. Dit zit je erin. Het is kopen. Nou komt het engste stukje. Het engste stukje. Valt dat toch? Oh, je kent een viskeerpje. En kreeft en fruit. Hallo. Ik ben er. We hebben een dakkentank. Oh, van al, heb je machine. Oh ja, dit is wel mijn naam, ja. Wie kan nou naar de gevangenis? De gevangenis? Ja, Oh jee. het is net een echte. Oh, de lok. Tante Skruk al, hè. Ja. Kom. Tje. Hier is de gevangenis. Sleutel. Een bedje. Tje. Kijk, dat is Italiaan, toch? Ja. En hier zit een kop met de boef had maken. Waar wil je de boef wezen? Ik ben de boef. Pief, paf, poef. Oh jee, in de gevangenis. En dit is uw bedje, Vanke. Ja. Kom. Ja. Wie gaat even zien? Oh nee, de boef. De boef? De boef? Ah, ik ben ontsnapt. Ja. Oh, ben ik bepakt. Ik ben correct ontsnapt. Je maakt je machine. Ik wil hier terug zo'n mooi gotje kroep. Hier, hè? Hier wie ik ontsnapt. En dan ben ik weer van. Oh, Ildo hammert hem tegen. Ik maak weer in de cel. Daar ging we. Oh, daar zit ik weer in mijn cel. Waarom ben ik eigenlijk oppakt? Wat ga ik eigenlijk doen? Dan was de bank overvallen. Oh, ik had de bank opvallen, ja. Ja, je net matten dus. Ik had er wel heel volle speed van, maar ik er dan ik weer uit. Zintje? Hier zag je van de zeker niet blauwe. Hier zag je van de zeker niet blauw. Oké, nog hierna. Dan heb ik ook even een koesje doen en dan maak ik er dan uit. Ja. Oké.
struisvogels. Nee, dat wil ik net zeggen, hè? Harenbarren, ja, struisvogels, hè? Je zal even boek met de beestjes. Ja. Oh, nee toch. Zo gek die je Oeh, zit. harenbarren. Zo gek die zit. Ja, nou. Ik vind er niks grappigs op. Harenbarren. Harenbarren. Wat leuk. Ah, jonge geitjes. Ah, het is scotje. Wat zit dat in hier? Die vindt het hier wel lekker, hè? Die vindt wel heel los als een geitje, hè? Het heeft een beetje wollige vacht. Maar shit, dat van die. Ja, kom maar terug. Zullen we een beetje naar je waterstas stellen? Het ziet er wel heel cool uit. Ja. Wauw. Zal ik die beter houden? Ja. Kom maar. Wauw, super mooi. Wat is jij, Adeline? Oh, shit. Dit is de kroonzaal, denk ik. Oh, een schilderij van de tijd. Ildo zit in open haard. Oh, jongens, dit is cool, een geheime ruimte. Hier is een schilderij en een kroon. U bent tot de open haard? Hey, Fami. Tot de open haard, kibben. Wacht even, ik ga even al naar boven. Hey, we zijn terug. Lois, gaat hierheen. En wat is hier, Lo? Een buis. Oeh, een buis. Ik is naar beneden met tonnen. En dan zie je hierheen. Is dit de wapenkamer, volgens mij? Oeh, al je boeken. Hier is nog omheen. Woordzoeker. De titels in de boekenkast. Verbergen en boodschap. Ben jij de speurneus die hem ontdekt? Goed zo, Hilda. Oké. En dan is dit de schatkamer. Hier is schreeuwen. Daar is nog een raar. En dan hier is nog een schat. Oeh, en als dan omheen is, dan komt hier uit. Oh, ik kom haast met omheen. Oké, dit is de kruidenkamer. Bijzondere recepten. Oh jongens, dit is leuk. Vlieg als een vogel. Krimp piep klein. Groei gigantisch groot. Wordt ontzettend sterk. Wordt groen als een kikker. Hier kom je dus omheen en dan komt dus egg uit. En hier is de kerker. Dit is cool. Tante Tiff! Waar heen, ga naar. Niets. De hichten ben ik net zo bang voor. Deze keer. Ik ben wel bang voor hichten, maar nou net. Nee? Want ik zit ergens in. Ik weet dat ik er eigenlijk net uitval in. Ja? Maar het is best wel heet. Ja. En de klierbank het heel hard, maar ik kan ook denk ik de eerste keer van de buiten. Oh, cool. Dus Oh, Lois hier. komt direct Ja. opletten. Oeh, wat voorzichtig, hè? Goed beet houden. Nou, oeh, spannend. Lois gaat van de buis. Nou. Oh, daar is ze. Woe, lijkt ze wel een brandweervrouw, hé. Mem, ik wil eerst. Ja, is goed, leven. Ja, kleef ervan? Ja, ik wil eerst. Allee, daar zie je. Oei, Fabi. En waar krijgen we nou? Ik denk ik Lois. Yay! Ja, wel cool, hè? Goed zo, jullie? Oh, haast. Ik klierbaan van. Nee, ik liever? Oh, ik kom maar door. Je weet toch eerst grienen? Ja, ik weet het eigenlijk nog. Oei. Grienen. Oei. Handje? En daar komt Fabi hoor. Hey, ja, handje. Hier doe je. Oh, deze. Ja. Ja. Zie ik die hangen? Ik heb Lois. Nee, ik draai het net. Oeprie. Lukt het, Lois? Ja. Ik denk wel dat dit jonkies binnen, denk ik. Ja, dit zijn wel jonkies, denk ik. Ja, maar ons in je 12 niet hele grutte. Hallo. Had ik een tiek op Daar is zo ik nog zeg, niet. mem. Nee, meer keer. Hi, schatjes. Wat ben je popserig? Leuk naar die. Kijk, wippen. Oeh. Net meer als dit. Ja, dat is genoeg, hè. Behalve Jara, die kinderen net op. Zie je het van een lekker ijsje? Wat hast u voor ijsje, Hilda? Flamingo's, oeh. Wat
Wat vind je stoel? Wat een grutte. Oh. Hetzelfde. Oh, zie je eens nou een flamingootje. Een famke flamingo. Ah, met vet Scotties. Saak en Lois zullen even in de bootjes. Kijk in de boot. Oh, leuk. Ja. Nou, tot zo. En ik mag naar het meisje. Daar komt Saak hoor. Best op safari, Saken. Hoe is net zo vol te dwan, hoor. Ideaal. Ah, daar komt Lois ook al hoor. Hallo. Varen, varen. Oh. Oeh, handje. Ja. Lois komt naar. We gaan weer lekker naar huis, jongens. Hij met leuk hoor. Ja, ik echt. Het weer echt super leuk hè. Hey, we gaan naar huis. Zeg je me doei? Doei. Doei. Zet Lois ik doei? Doei. Doei. Wat hebben we het ontzettend troffen met het waar en de Ben haar echt genoten. En ik en Ilse. We hebben zelfs nog even wat werk dan kunnen. Ilse hier de map en de laptop mee en ik heb mijn agenda mee. En op de telefoon nog wat dingen die dus ja, de Ben van nu weer hadden daar worden. Dus dat is wel heel mooi. En daarna zaken nog wat heel leuks bij Broekster Boys. Want ze hebben de voetbal tweedaagse. Dat houdt in dat ze al je sportactiviteiten daardoor benamen met voetbaldingen. Maar dat ze daar ook sliepen bleven mee. Nou, en hoe zou dat gaan wezen? Check maar even. Nou, goeie. Wie binnen hier op het parkeerterrein van Broekster Boys? Want uw zaken die had vandaag bij Broekster Boys slipt, hè? Ja, ze hier bij voetbal vandaag. Juster had de hele dag aan het voetbal geweest. Ze hadden juster Jonne eten en juster Jonne nog al je spultjes dingen. En daar slipt. Nou ja, slipt. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaan is. En Joet had ze nog een soort van clinic van meester van SCRV. Dus even zien hoe het met zaken gaat. En het is heerlijk waar, dus het wordt troffen. Dus even zien hoe het met zaken gaat, hè? Ja. Yes, let's go. Kom hè. Ja, ik kom. Ik zie al alle jeugd, dus aardig wat ben. Zaak stiert op de middenstip, zeg maar. Daar. Blauw broekje. Gaat u eens nog net spot, maar wie hemel? Waar is hij? Zuster? Daar is hij, hè? Hij is je zaak staat ergens in het midden, mijn blauw broekje en oranje skontjes. En hij krijgt nou de bal in de middenrenter. En we hebben erop. Maar Sheo, deze man had zo in gereel. De bergen nog. Luister al je wel goed, vies nou? Tjonge, jongen. Hey, hoe is het met die? Haast wat slipt? Hoe laat lijm te sliepen? 11 of zo? Jelwin! Oh my goodness. En vanmorgen laat wie me wekker. 8 uur. Oh, dat is best genoeg. Haast nog wat energie hoor? Of is het op? Moi. Ja, gaan we drinken, joh? Ah, zeg. Het soort van dartboord is er aan. Leuk. Ai. Nee. Ai. Ja, was Jaki. Ik zal eens even zaken zien. Nee, zaken zien. Kemmerken zien bokswetten slipt had op ziekje. Shit, echt net. Dat is vast in bed. Ik word even oproemen, hè? Zaken, Thomas Boersma. Hier is hij. Nou, zo is je hoe het er hierheen leidt. Oh, je had zijn matras al opvouwd, hé. Sure. Je hebt zakenkoest. Die bij. Nou, maar dit is maar even in een wask. Ik breng het even in de auto. Zo, hebben we dit maar. Oh, nou met zaken hier aan in. Dat lijkt het wel een beetje op... Ja, hoe heet dat speeltje alweer? Sjoelen. Maar dan maar een bal. Nou, zaken aan de beurt. Kom op, zaken. Wat zijn ze? Kom op, zaken! Kom op, zaken. Zet hem op, zaken. Maar twee ballen koppen. Oei. Ja, 4 punten, zaak. Oh, 8 punten. 8 punten. Nog één. Ah, 8 punten had het. De volgende opdracht. Wat zie je in het doek scoren? Ja, gaat ze. Oh, helaas. Oei. Pak hem, Hildo.
maar weer op. Schop maar weer op. Goed zo. Goed in, Sjaki. Nou, machtig mooi van de jeugd hier. En dan heb ik nog zo'n waarde bij. Echt te gek. Leuk dat het zo organiseren wordt, vind ik altijd. Lekker al je lekker in beweging, lekker boeten. Wat meest nog meer. Ik zal een bakje koffie scoren. Koffie. Koffie. Nou, het fulmineert al hoe lang het zaken toch nog sliept hier. Maar ik zei ze dat hij wel echt heel wurg weer verder die dag. Dus toen werd het net zo vol met wurg, maar hij had het heel erg naar zijn zin. Dus echt heel leuk dat het zo organiseren wordt. Ja jongens, dit was de vlog van deze week. Na je week ben ik zelfs weer. Ik zou zeggen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Want na het vlog, hey hoi.